nieuwe tv-serie. Weer moet er dit jaar de ketel in. In deze aflevering gaan we op bezoek bij de Missiezusters. Wat vind je ervan dat mensen zich één keer in de 4 jaar op ludieke wijze moeten verantwoorden? Zich eens in de 4 jaar te moeten verantwoorden is zeker niet te vaak. En verantwoorden voor iets wat in de ogen van burgers is misgegaan, daar gaat het om. Kijken we maar naar ons dagelijks leven, daar zeggen we heel vaak, sorry, zo heb ik het niet bedoeld. Dat zijn dan wij, diegenen die de verantwoording overnemen. Het gevoel bewaren dat wat is verkeerd gegaan, blijft belangrijk voor een gezond psychisch leven. Daar ben ik overtuigd. Bij het ketelgericht ligt dat anders, namelijk dan wordt iemand voor een daad beschuldigd, terecht of onterecht. Schuld en of onschuld moet het gerechtshof van het ketelgericht beoordelen. Zich moeten verantwoorden voor gebeurtenissen die het leven van een andere, van de maatschappij, hebben beïnvloed, dat hoort bij de carnaval. Ik denk hierbij aan de optochten en ik zie de praalwagens voor me. Heel vaak worden daden van invloedrijke personen, politici, managers, pastoren bijvoorbeeld, waarmee men niet eens is, onder een vergrootglas gelegd en dan op een ludieke manier nog eens uitgebeeld. Dat vind ik ook een soort ketelgericht, toch? Ik heb me de moeite gedaan om de betekenis van het woord ludiek in het woordenboek op te zoeken. En ik heb het volgende gevonden. Dat moet ik nu lezen. De term ludiek wordt voornamelijk gebruikt om aan te geven dat een anders ernstige zaak op een speelse manier wordt uitgevoerd. Zo zal een ludieke actie, zoals het ketelgericht, opvallend zijn en spraakmakend op een positieve manier. Een ketelgericht op zo'n manier uitgevoerd, waar regels in acht worden genomen, kan een toneelstuk zijn met een leermoment en met wijze inhoud. Ja, door het ketelgericht krijgen de reale overtreders toch nog een tweede kans voor hun echte leven, om in de toekomst hun werk voor de burgers beter te doen en hun belofte na te komen. Wie vind je een goede kandidaat om nou te nomineren? Dat laat ik liever aan de anderen over. Ik ben geen rechter. Zullen we die meneer interviewen? Oké. Waar kennen we dit van, het stel? Nou ja, ik zit in de lokale politiek. Ik ben gemeenteraadslid, ben wethouder geweest en ik zit onder een stichting die toerisme bevordert op Stel. Niet onbelangrijk. Oké. En wie vindt zich dat in de ketelmat? Nou, muigt er een paar op nu me eigenlijk. Muigt dat? Ik zou er hier een paar de boom laten schroeien. Namelijk een paar politieke tegenstanders in de raad. Ze hoeven niet in de ketel maar een klein beetje de boom schroeien. Ik doe het scoort. Ik zou meneer Grappenhauser eigenlijk ook de boom willen schroeien. Kent ze die? Ja. Die ligt een beetje op mij. Die is minister. Die is dezelfde kapper, zus ze dat. Die zou dat ook geloven. Die is een klein beetje dom geweest. Misschien heeft ze dat meegekregen. Die heeft de broer of niet te veel afstand gehaaien. Maar die heeft alleen maar de boom geschroeid te krijgen. En het liefste zou ik er 2 heel diep de ketel in sturen. En dat zien Trump en corona. Trump omdat hij niet tegen zijn verlies kan. En ik vind dat heel belangrijk. Want dat zou je misschien ook wel hebben met Duitse voetballen of niet. Of een andere sport. Daar moet ze ook mee tegen die verlies kennen. En corona omdat we er met z'n allen heel veel last van hebben. Zowel de mensen in de horeca, maar ook de eieren en de eenzaamheid. Overal. En daar vind ik niks aan. Dus die zou ik het liefst allebei heel diep de ketel in duwen.
Oké, dan leggen we je daar nog rechters voor. Dat is fijn. En die rechters moeten me ook bellen, want dan help ik ze wel even. Maar ik huur het wel als ze zoiets zien. Oké. Ah ja, jong. Hé, dit is juffrouw Iris. Zullen we haar ook interviewen? Oké. Hallo Wessel. Hoi Isa. Hoi. Mag ik nog wat vragen, hè? Ja, natuurlijk mag je mij gaan vragen. Waar kennen we dich van? Ik ben juffrouw hier op de Schalm. We moeten de ketel in. Weer de ketel in moet. We hebben het er gisteren op school over gehad. Corona moet de ketel in. En waarom? Omdat dat het enige is waar we het ganse jaar last van hebben gehad. Dus dan mag de ketel in, dan kunnen ze soep van trekken en dan hoeven we nooit meer terug te zien. Oké, dankjewel. Graag gedaan. Mogen we ook iets vragen? Zeker. Waar kennen we ook van in Stouw? Ja, ik ben Erik Goossens en de meeste mensen kennen mij wel van de ketelers. Ik ben namelijk secretaris van de ketelers. Oké. En waar kennen we ook van? Ik ben Mila. Mij kennen mensen ook van de ketelers, van de jeugdcommissie ben ik actief. Ik werk bij de co-op, ook een bekend gezicht. En ik werk natuurlijk, ik ga op boel bij kindervakantiewerk Stijl. Vind je leuk? Daar ken de kindjes mee van. Wie vindt sticht dat in de ketel moet? Voor mij moet de ketel in de mensen uit Stijl die vastelovend gaan vieren in Venlo. Die moeten de ketel in. En volgens wie moet dicht de ketel in? Thierry Baudet. En waarom? Nou, omdat we een fantastisch chic dorp hebben hier, waar we altijd de ketel krijgen zo haaien en fijne vastelovend vieren. En daarom vind ik dat de mensen dat niet in Venlo moeten gaan doen. Die moeten de Stijler gemeenschap steunen, zodat het hier altijd in de schoenen vastelovend blijft. En waarom Baudet? Ja, ik vind het gewoon een hele frappante man. Dat jij het nu de laatste tijd ook wat van alles bij Vorm voor Democratie. En ik vind wel dat hij zich bij ons voor de ketel even moet verantwoorden. Oké, dankjewel. Dan gaan we dat nog rechters voorleggen. Hebben we dat ook zo gedaan, hè? Ja, goed doet de kerk. Ja. Goed doet de kerk.